erin. Ben je niet klaar? Ja, maar ik wil nu. Hé, ik moet zo nu dan ook een beetje schoon worden, hoor. Oh, ben je gek? Je bent toch een man? Die hoeven zich niet te wassen. Nou, schiet op, ik heb het koud. Je mag wel binnenkomen. Ja, jij er eerst uit. Kom op, zeg. We zijn volwassen mensen. Ja, daarom juist. Hé, hey, zeg. Wat maakte jij vannacht de herrie trouwens? Heb je weer liggen dromen? Ja. Oh, waarvan? Weer van, Frits, daar mag je niet mee spotten. Dat begint nou echt een probleem voor me te worden. Oh, te gek zeg. Vertel eens, wat gebeurde er allemaal? Met hoeveel mannen tegelijk? Eén. Dat wil zeggen in het begin. Ah, en wie was het? Ik? Hé, ik was het, hè? Ik was het, hè? Ja, te gek, echt waar. Frits, schiet op, kom die douche uit. Dus ik ben de prins van jouw dromen, hè? Nou, dan vind ik het toch ook wel eens tijd worden that the dream will come true. What about you? Als jij niet binnen 10 seconden die badkamer uit bent, dan vertel ik jou nooit meer wat ik gedroomd heb. That about me. Dus dat ga je me dan nu dus wel vertellen? De gekke, kom maar uit. Ik heb het al verteld, Frits. Ja, nee, zeg, de bijzonderheden wil ik. Alle smerige details wil ik horen. In Technicolor. Nee. Zwart-wit dan? Nou, Frits, schiet op! Nee, niet doen, ik heb niks aan! Nou, doe een handdoekje om. Ja? Ja, nee. Kom op nou. Vertel nou even wat. Wat hebben we allemaal gedaan? Frans? Grieks? Engels. Engels? Hoe gaat dat? Met allebei een regenjas aan. Nou, zeg op dan. Nou ja, het is gewoon... Ja? Ik heb erover nagedacht. Oh, fijn. Maar verder? Ja, maar luister nou eens even naar me. Ik luister, maar je zegt niks. Ja. Het is gewoon dat jij daar binnen altijd staat te werken in een gezellige atmosfeer met mensen. Nou, mensen. Vind je Frits een mens? Ja, en dat ik altijd hier sta tussen steriele muren, zonder sfeer, zonder muziek, noem maar op. En ik werk me kapot en dan ben ik het absoluut niet mee eens. Maar ja, zeg, je hebt Dirkje toch? Ja, hallo zeg. Dirkje, dit is familie en bovendien dit is een vrouw. Oh, jij wil chance bij het koken. Nou, je hebt toch ook zo je contacten binnen? Binnen is het gezellig. Nou, dat is heel wisselend, hoor. Nou ja, precies, dat bedoel ik. Wisselende contacten, dat wil ik ook. Ja, ik wil dat ik er ook een beetje bij hoor en dat soort dingen. Ja, nou, je bent nou eenmaal kok, Lucien. Ja, en moet ik daarom een ongelukkig leven leiden? Ja, zeg, allemaal hoelen. Nou, laten we het hier liever buiten laten, hè? Ik denk dat ik maar eens begin met het hier een ander kleurtje te geven. Ben je gek? Waarom? Ja, het is hier zo kil. Ja, kil is hygiënisch. Nee, ik wil iets gezelligs. Nee, daar komt niets van in, hoor. Je gaat hier niet schilderen. Oh, nee? Waarom niet? Dat wil ik niet. Wil jij dat niet? Nee, dat wil ik niet, nee. Dat wil ik absoluut niet. Jij gaat hier niet schilderen. Oh, ga ik hier niet schilderen? Nee, jij gaat hier niet schilderen. Nou. In het begin was ik dus alleen met hem. Uh-huh. En op een gegeven moment, toen... De kleur is goed, hè? Mooie kleur. Weet je ook niet, Karel? Alsof jou iets uitmaakt wat ik vind. Ik ben hier de baas en ik heb helemaal niks te zeggen. Jawel. Je hebt altijd alles te zeggen. Alleen deze ene keer, voor één keertje, voor één keer doen we wat ik wil, hè? En dan? Toen werd het opeens steeds meer. En op een gegeven moment was ik dus met een elftal Fritsen bezig. Ja. In een kleedkamer op een onbewoond eiland. Ik schaam me echt dood hoor, Lucien, maar ik kan er niks aan doen. Ik kan toch niet mijn dromen op een ander net zetten? Nee, tuurlijk niet. Maar vond je het wel leuk? Toen ik nog sliep wel, ja, maar vanochtend schaamde ik me dood. Echt waar. Maar wat zou dat nou betekenen, zo'n droom? Nou ja, misschien dat je ergens toch, ergens diep in je binnenste, iets wil met Frits. Iets? Nou ja, dat wat je droomt dan. Nee, met Frits? Gadverdamme, Lucien! Nou ja, sorry hoor, jij droomt het, ik niet. Alhoewel. Ja, leuk hè. Er zou nog een muziekje bij moeten. Ja, een muziekje, dat moet erbij. Wat? Muziek? Waarvoor? Ja, nou, voor de gezelligheid. Muziek? Ja. Nee, Lucien, wees nou even serieus. Oh, maar ik ben serieus hoor. Nee, jongen, er zijn grenzen. Ik ben nu echt heel serieus, Lucien. Ik vind van alles best, maar er komt hier geen muziek hoor. Oh nee, waarom niet? Nou, dat wil ik niet hebben. Oh, en dan komt die er niet. Nee, inderdaad, er komt hier geen muziek in de keuken.
Nee, nee. Nee. En je hebt me gehoord, hè? Geen muziek. Geen muziek, geen muziek. Gezellig, hè? Nou, en dan rennen we dus over het strand, hè? En dan heb ik alleen zo'n bananenrokje aan. En dan lopen er dus een stuk of 40 fritsen achter me. Zeg, Dave. Ik heb er eens over nagedacht. Dat dromen van jou, hè, dat heeft te maken met je onderbewustzijn. En volgens mij moeten wij dat eens samen gaan onderzoeken. Hè? Dus, als wij nou... Hallo, ik ben de nieuwe buur. Oh, hallo, wat leuk. Ja, ik zag dat er gisteren een verhuiswagen stond. Ik kom even kennis maken. Ik hoorde mijn muziek, dus ik dacht, dit is een goed moment. Nou, hallo, ik ben Lucia. Irma, zeg, ben jij een nicht? Ja. Hey, cool. Lekker rustig. Voor jou dan. Hallo. Irma. Dirkje. Zijn die echt? Wat? Die tieten. Zijn die echt? Hoe bedoelt u? Zeg maar je. Geen silicoon of prikkeldraad of zo? Nee. Nee, die zijn vanzelf zo gegroeid. Wauw! Dat moest verboden worden. Frits, stel je eens netjes voor, mevrouw. Ja, dat vind ik ook. Irma. Frits. Zie je wel? Ik dacht al zoiets. Jij lijkt sprekend op een vriendje dat ik ooit heb gehad. Fred. Ook zo'n spetter. Leuk. Ik hou van mannen die niet op het eerste gezicht mooi zijn. Mooie mannen zijn lui. In bed. Oh ja? Die denken, ik ben mooi, ik hoef niks te doen. Zeg, jongens, kan ik van jullie een vergiet lenen? Ik kan mijn vergiet nergens vinden. Ja hoor. Ik heb namelijk een swikkie van die takjes nederwiet. En die wou ik even zeven. En dat gaat het best in een gewoon vergiet. Ik heb zo'n zin in een lekkere bloop. Nou, hier heb je er een. Hé, te gek. Nee. Geef mij maar die lelijkert. Ja, toen is hij na 15 jaar huwelijk gaan moeven. Heeft me in de steek gelaten voor een paar strakke billen. Ja, zo gaat dat. Nou ben ik solo. Ja, die strakke billetjes, hè. Onze zoon Hein, die woont nu in Zwitserland en die belt alleen maar met kerstmis en als ik jarig ben. Dat wil zeggen, als hij denkt dat ik jarig ben. Want hij belt altijd verkeerd. Ja, zo gaat dat. Ja, zo gaat dat. Zeg, zullen wij zo samen ergens op een stil plekje deze blow eens even gezellig soldaat maken? Nou, ik moet werken. Joh, dat is te gek. Er komen allemaal mooie dingen uit je onderbewustzijn. Je wordt helemaal los. Weet je? Wacht even. Het is heel onschuldig spul. Hm? Minder slecht dan een glaasje jenever. Zeg, kan ik dat ding niet van je overnemen? Hoezo? Nou, ik slaap nogal slecht de laatste tijd. En dan neem ik hem vanavond lekker als slaapmutsje. Ja. Weet je wat? Je krijgt hem van me. Hey. Op één voorwaarde. Wat? Gewoon dat je gezellig zo af en toe eens een keertje komt buurten. Weet je? Oké. Ah, daar zullen we de nieuwe buurvrouw hebben. Oh, dat ben jij, Karel. Ja. Wauw. Je ziet er nog best flink, hè? Voor een koninginnetje. Dankjewel. Nou, jij ziet er ook heel flink uit. One does one's best. Ja. Zeg, ja, ik hoor dat je hier net bent komen. Wat is dat? Weed. Wiet? Drugs? Drugs. Gewoon een beetje gras, een beetje nederwiet, niks engs. Wat? Drugs in mijn zaak? Ga een beetje zitten fokken, man. Ja, sorry buurvrouw, maar dat wil ik absoluut niet hebben, hoor. Er komen hier geen drugs in het restaurant, geen drugs. Ontspan, is ludiek, is toch lekker voor een keertje? Nee. Waarom niet? Waarom niet? Omdat het verboden is bij de wet. Is dat nog steeds zo? Ja. Ja, sorry hoor, ik lees geen kranten. Ik wil die rotzooi hier niet in huis. Oké. Peace. Geen geweld. Ik ga al. Het spijt me, het is niet persoonlijk bedoeld, maar... Ik ben al weg. God. De buurt holt achteruit hier, hè?
Wat je zegt, collega. Nou, nou, nou. Het is een schande. Verlopen vrouwen. Ja. Alcohol. Ja. Drugs. Ja. Het schijnt zelfs dat er hier in het blok een paar nichten wonen. Ja. Hey, Dirk. Wat is er? Zeg. Dat onderbewustzijn van jou, hè? Ja, wat is er mee? Zullen wij daar eens een beetje in gaan grasduinen? Gewoon eens kijken wat we tegenkomen. Hoe wou je dat doen? Nou, kijk. Ik heb hier een stikkie. En ik dacht dat als wij die nou eens samen oproken, dan heb je best kans dat wij een beetje in contact komen met de duistere spelonken van alles wat er in jou groeit en bloeit en ons altijd weer boeit. Begrijp je wat ik bedoel? Wat zit daar dan in? Het is hele natuurlijke scharrelwiet. Is zo van het platteland, met 17 granen en harde semelen. Hoe weet je dat? Dat heb ik van Irma. Maar Irma zegt dat... Dat het hele zuivere scharrelwiet is, ja. Veertje zat er nog aan. En vloedjes dichtgelikt door iemand die net een bakje rechtsdragende yoghurt had gegeten. Hoe weet Irma dat dat zuiver spul is? Ja, hoe weet je zoiets? Kijk, Frits, zolang je dat nog niet in de winkel kan kopen, dan weet je niet wat het is. Er komen allerlei rotzooi in zitten. Ja, kom op zeg. Het is gewoon van een plantje, een paar blaadjes. Het is net een sigaar. Je wordt er alleen zo stondersig aan al van. Nou, nee, ik heb toch liever dat je het eerst op iemand anders test, hoor, voordat ik eraan begin. Een proefkonijn. En dan hebben wij natuurlijk ook nog het een en ander buiten de kaart om. De dagschotel, de salm met tagliatelli. En heel speciaal buiten de kaart om, maar dus ook buiten de baas om, heb ik een spiesgerookte nederwiet. Sticky. Hé, dat is lang geleden. Sweet memories. Zeg, jou, zullen we een sticky roken voor het eten? Waarom niet? Of pas blijft toch slapen? Kost die? Tientje. Buiten de rekening om, uiteraard. Nou, kom maar op. Jo, geef die man even een tientje. Dirkje, keuken. Hè? Ja, ik ga zo, ja? Nee, nu keuken. Beetje weghouden. Wat is hier aan de hand, Flip? Hè? Niks. Meneer vroeg of wij er bezwaar tegen hebben dat die Egyptische sigaretten rookt. Ik zei, nee, natuurlijk niet. Alsjeblieft, een tientje. Hé, en waar is dat tientje voor, Frits? Svooi. Alvast vooraf. Zij denken dat als ze de fooi vooraf geven, dat ik dan harder werk. En dan hebben ze... Ik wil hier geen drugs in het restaurant, hoor. Kom hier met dat ding. Zeg, ik ben je hondje niet en ook geen klein kind. Kom hier met dat ding. Stelt u zich niet zo aan. Ik wil hier geen verdovende middelen. Weet u dat mijn dokter zegt, ik mag nooit meer drinken. Neem af en toe eens een sticky. Dat zegt hij. Kom hier met dat ding. Zeg, wat raar je voor lekkers. Wilt u ook een trekje? Nee. God, dat is lang geleden, zeg. Lijkt me wel weer eens lekker. Yvonne, we hebben een lekkere bloosje. Ziet u nou wel wat een tevreden klantenkring u krijgt? Of wilt u dat niet? Nee, dat wil Ach, ik niet. Luister nee, nou ik luister niet en ik praat er ook verder niet meer over. Straks gaat iedereen hier die rotzooi roken. En dan wordt het hier een ontzettend zootje en dat wil ik absoluut niet hebben. Dat gebeurt hier absoluut niet. Dat gebeurt hier absoluut niet. Is dit goed spul? Of is dit goed spul? Ja, te gek. Ja, dat begrijp ik best, dat je hier opgesloten voelt. Maar er valt toch wat aan te doen? Huh? Ik bedoel, je moet een open keuken maken. Die deuren moeten eruit. Hey, daar ben je. Hè? Mag ik nog 2 flessen champagne? Of doe er maar wat meer. Schenk iedereen maar gewoon, hè? Oh. Weet je wat je doet? Schenk gewoon maar door. Maar als je bij de 5e bent, moet je me even waarschuwen, want dan mag iemand anders bestellen. Zo, 5 flesjes champagne? 5. Nou, uitstekend, uitstekend. Zeg, ja, die deuren moeten open, zodat het één geheel wordt. Ja. Met muziek en zo. Hebben we al iets te eten besteld? Nee, nog niet. Ach, dat wordt toch een zootje. Weet je wat je doet? Maak maar wat. Wat vlees en vis en zo. En dan maak je gewoon voor iedereen een flink vast bedrag. Jullie moeten tenslotte ook wat verdienen. En het is gezellig. Ah, die zetten we in het midden. Nee. Ik wil absoluut niet dat... Laat maar. Echt een hippe avond, weet je wel. Ik wou je dat vertellen. Hé, weet je wat we moeten doen? Een kampvuurtje bouwen. Ja, kampvuur. Nee, dat kan echt niet. Een kampvuur, dat kan niet.
Nee, kom op jongens, dat is toch helemaal niet hip? Nee, ben je gek, dat doe je niet. Geef het nou. Als het maar leuk is. Fun, weet je. Ja, maar geen kampvuur hoor. Fun is oké, maar er zijn grenzen, hè. There are borders. Nee, waarom drinken we niet nog iets? Nou is het mijn beurt, jongens. Mag ik nog een kratje champagne van u? Zo mag ik het hoor. Stil. Ik bouw wel even een nieuwe voor je. Hey, ik begin trouwens hartstikke honger te krijgen. Lucien, oude vrouw. Ik ben bezig. Hey, als we geen kampvuurtje kunnen maken, dan kunnen we toch gaan barbecuen in de keuken. Nee, maar wat gaan jullie doen? Nee, niet in de keuken, jongens. We doen het wel zoals het hoort, hè? Wat is Karel? Karel! Die is bezig met de champagne. Nou, wacht. Kijk. Jullie bestellen en ik maak het. Hè? Wat zal het zijn? Dopperten met mayonaise. Een pindakaas. Witte bonen met ketchup. Chocoladepasta. Zeg, heb je ook lama vlees? Nee. Sorry hoor, maar dat soort onzin dingen, dat maak ik niet. Nee. Nee, sorry, dat begin ik niet aan. Oh, nee. Dat doe ik niet. Over mijn lijf, zeg. Dat ik een beetje die onzin er al open maken. Dat doe ik niet. Ik maak geen mayonaise met dopperten. Eenmaal dopperten met mayonaise. Ah, heerlijk. Fijn. Extra fijn. Oh. Ja, en de witte bonen met ketchup komen eraan. En jij ook? Ja. Ik bel zo stond, joh. Jij? Nee, ik merk niks. Nee? Neem nog een trekje. Ik vind er geen reet meer aan. Ze net wilde dieren. Wat is dat nou? Een blik openmaken? Ja, die mensen leven ze gewoon uit, weet je wel. Fun, weet je. Ja, nou, dan maken ze die fun maar zelf. Ik ben geen 3 jaar op een kokschool geweest om blikken open te maken. Ah, Lucien, ontspan, ludiek. Hè? Dat mag toch wel eens voor een keertje. En we varen er wel bij, hè. Neem gewoon zo'n lekkere trek van zo'n ding. Hè? Frits, geef jij eens dat ding aan Lucien. Oh, nee. Die rotzooi hoef ik niet. Ik ben aan het werk. Nee, Karel, ik doe het niet, hoor. Dat heb ik absoluut niet. Zeg, zo kinderachtig. Doe jij het anders wel? Ach, ja, nou, dat maakt toch niks uit. Ik bedoel, als ik dat wil, dan doe ik dat zo, hoor. Dat maakt niks uit. Doe het dan. Doe jij dat dan ook? Nee, jij eerst. Ja, goed, dan nemen we allebei een flinke trek en dan gaat het leven gewoon door. Ja, begin maar. Nou, oké, kom maar op met dat ding. Daar zie je wel, Lulu. Ja, ik zie je. Hupsakee. Hey, ik zou het wel rustig aandoen hoor, als je het niet gewend bent, Karel. Zie je, Lulu? Het gaat heel gewoon hoor, hartstikke makkelijk, daar gaan we nog een keer. Ik weet niet of het wel zo verstandig is hoor. Ah, ben je gek jongen, ik merk daar toch niks van. Ik merk niks van dat spul, niks. What are you fighting for? Vietnam, and I have 5, 6, 7 over a burger. And I wonder how to move. Kom jongens, we maken er een eind aan. Het is 1:30. Hey, Lulu, oude vogel van me. Hey, je bent helemaal kaal, joh. Hey. Oh, ja. Eerst je kop. Nou, ik ben eigenlijk best moe inderdaad. Zo, we vegen iedereen de deur uit. Nee, wij zijn veel te stoom. Nou, ik niet hoor. Hoe kan dat nou? Je hebt minstens 1 kilo op. Nou, ik merk niks. Zij merkt niks. Jij hebt minstens 1 kilo op. Als het geen pond is hoor. Hallo, lieve mensen. Hallo. De happening is over. Afrekenen en iedereen terug naar vijf. Eén man mag blijven. Voor deze kleine heren. Lulu, ik heb het gevoel dat ik opeens
helemaal één bent met dit restaurant, weet je. Okay. Hallo, terug. Ja. Je moet nu wel afrekenen, hè? Want we maken er een eind aan. Ja? Afrekenen? Nou, geld, weet je wel. Geld? Geld? Nee, dus het ging een bel. Hé, hey, gaan jullie weg? Hm? Ah, nou ja, tabé dan, ik groet je. Wie zegt er een getal onder de 10? Verrek, we moeten nog afrekenen. Zeg, begin jij nou ook al? Wat is nou de waarde van dat geld? Nou, hier, moet je kijken. Niks de kassa. Kijk, het is geld, hè? Nou, wat heeft dat voor een waarde? Huh? Je kan het niet eten, je kan het niet drinken, je kan je er niet warm onderhouden? Ja, als het heel veel is, wel natuurlijk. Ja, Frits, dat jij wel gelijk. Zeg, geef nou nog eens een trekje. Rook hem niet helemaal alleen op. Hè? Maar Frits, moet je luisteren. Geld, dat geeft toch geen liefde? Nee. Dat geeft toch niks spontaans? Hè? Nee. Truffel. Nee, ze mogen niet betalen. Ik wil dit vijandige geld niet. Nee, ik ook niet. Zeg, krullenbol. Zeg jij eens een getal onder de 10? Ik zou het niet weten. Zeg 6. Zeg nou gewoon 6. 6? Goed geraden. Jij mag bij me slapen. Ik zei geen 6, ik zei 16. Keur ik ook goed. Weet je, Lulu. Kijk, het probleem met de getrouwde mannen is dat ze getrouwd zijn. Dat is het. Daar heb ik een hele leven. Dat is het. Dat is het. Irma, dit is onze slaapkamer. Hé. Hey, Jovo. Allemaal lekkere gozers aan de muur. Wat een bofkonte. Nou, ik vind jou ook wel een lekkere kerel, hoor. Ik vind jou ook niet. Jongen, jongen, wat een romantiek, zeg. Nou, Romeo en Julia zijn er niet bij. Oh, ik ga een reis maken door het heelal. Ik ga met je mee. Hey, leuk. En ik maak een kopje warme melk. Hé, wie wil er een kopje warme melk? Hé, hey, als je heel snel zwemt in melk, hè, dan wordt het boter. Kaki, als je nou heel hard zwemt in boter. Nou, dan wordt het kaas. Hé, hey, maar daarna. Eieren. Voel jij nog steeds niks? Ja, ik begin nu toch wel wat te voelen, ja. Oh ja? Ja, ik begin me wel lekker ontspannen te voelen. Mooi. Slaap lekker. Hé, hey, wat is er? Ik kom hierboven slapen, want Irma ligt naast Karel. Oh, leuk. Ja, enig, hè. Als de meisje wordt, noemen we haar Fabiola. Trus. Trus. Zo, Frits, zal ik je nou vertellen over mijn droom van vannacht? Heb jij gedroomd vannacht, hè? Ja, over seks, weet je nog wel. Seks? Seks. Duzendringenbel. Nou, ga je maar lekker ontspannen liggen en dan zal ik je alles vertellen tot in de smerigste details in Technicolor. Het begon dat ik liep op het strand en het enige dat ik aan had, dat was een rokje van 1 bananenschil. Een bananenschil. Wat heb je feit hiervoor? Goedemorgen! Gaat-ie? Nou, je hebt de rotzooi al opgeruimd beneden. En één ding staat vast, die muurtjes worden weer gewoon wit en die deuren gaan nooit meer open. Ik vond er geen reet aan, zeg. Gisteravond doperwten met mayonaise. Daar ben ik geen kop voor geworden. Ja, doperwten met mayonaise. Ja. En niemand heeft betaald natuurlijk, hè, gisteravond. Ja, maar dat wilde jij toch niet? Hè? Geld was onbelangrijk gisteren. Hè? God. Maar ik bel die mensen wel, hè? Ja, Lu, we hebben helemaal geen telefoonnummers. Oh mijn god, vreselijk. 12 flessen champagne, mijn god, vreselijk. Ik heb het altijd al gezegd, drugs, dat is alleen maar ellende. Ja, fun, weet je wel. Nou, kom op, drink maar eerst een Huderans. Eerst even flink ontbijten. God, mijn god. Hé, hey, kom op, ontbijt! Ja. Lulu, kom op, ontbijt! Hey!
Goedemorgen. Goeiemorgen. Hoi. Hoe is het? Slecht. Hoe voel je je? Eén zwart gat. Oh, Frits. Maar het was zo fantastisch vannacht. Zo goddeloos waanzinnig heerlijk. Ik weet het niet meer.